Dat is best zin, joh. Wat denk je, is dat mooi waar? Ja, dat... ja. Oei. Ja, dat hebben we mooi steen. Ja. Oh. Tuut. Goed zo. Toen wist ik, ben gek op, hè? Leef zo vol mogelijk op een dij. Vertel ik hier? Ik denk, die kriebelen die. Nou, dit is Tijmen. Tijmen is 10 jaar en dat is mijn zoontje. En hij zat in Washington en had er een ontwikkelingsachterstand. Hij had levensbedreigende epilepsie en hij is autistisch. De bal weg, naar Sjors. Jolanda wennet alleenig maar haar zoon Tijmen. Gelukkig kan ze de zwaar delen. Onder oren maar haar goede vriendin Mirte. Die komt haast alle dagen wel even del. Eerst als oppas, maar intussen gewoon als vriendinnen. En dan kunnen we high five doen, hè? Ja. En dan hebben we nooit plak van. Maar dan ben we in elkaar. Dus dat is het mijn naam. Ja. Het scheelt natuurlijk ook dat ik hem vanuit 12, 13 kind, denk ik. Dus dan had ze van zij jong mij maken. Dus dan wist ik wel een beetje wat zijn gedragingen binnen. En dat is Bobby Time, dat blijkt wel. Het klikt of het klikt net. En als het klikt, dan vindt het wel uit wat er mooi vindt. Ja, is Mirte. Mirte is een vriendin van u. Als er haar short, dan ja, dan wordt het blied. En zie wat ik blied van hem. Dus als ze een roddij had, dan, ja, hoe is het mogelijk, dan jouwt er hij een kroepjes is. Maar dat is gewoon zo bijzonder gewoon om te zien dat ze het gewoon, ja, goed omvielen. Ja, ja. Ja, ik ga naar Mirte nomineerd en ik denk dat die nominatie ik zeer te plakken is. Ja, ja. Het is een ontzettend leuke meid die leeft vanuit haar hart en nou ja, er ontzettend volle voor u West houdt en nog steeds is. En ja, zulke mensen ken je gewoon net zonder dat de zorgen, het reden van de zorgen, met name de instanties en hoeveel frustraties dat er net achterwij komen, dan is het gewoon heel fijn dat het inderdaad die hartluchterkerst om dan toch de zware van hem wel om te kennen, want ja, dat gaan we gewoon terug. Daar ben we haar zeer dankbaar voor.